Ik hoop niet dat mensen me verkeerd verstaan, maar ik ga even praten tot de vrouwen. Waarom het mij pijnigt en dat ik het keihard ga moeten doen vandaag, is wat mij ook is overkomen. En als ik jou is overkomen om niet uit de maat te gaan, om geen domme dingen te doen, dan moet je hart luchtigen. En te je luchtig je ati, je taksan de tapi ati, dat de man taki wins imati mandi, asipi fu you no mus boro. En daarom ik is iemand taka live this even, committee torie voor de manengre, nanga de umasma. Dat mi abe over een relatie binnen het leven van een man en een vrouw. Toch? Hier want torie sami bigi brada bezig ja. Dat wat akim abribi. Dat mogo keihard en mo karning. En usap takim mines pananganex. Ik ben niet alleen een politieke activist. Ik ben ook een winterstrijder. Ik ben ook een liefdesbegeleider. Horen jullie? You, u prati mi nanga you. Ja toch, u archa poku. Mekar ala de manengre, u komoro crossbay. Dori otaki. Maar niet bekker. Kom nog maar traga er. Is vanaf sabah geheim. Maar u bent op de hoogte. Mijn geheime vriendin daar in Nederland. Mijn adviseur. Mijn tak van de torie de. Ik ben nog tak van Sandboom. Me begi pardon. Me begi excuus. Ik ben in een vrolijke stemming. En dan ben ik mijn tak torie. De eerste. Als stichting zijn we bezig voor oppo. Op te maken. Nanga. Manengre. Zijn de slachtoffer voor umasma. De mannen die slachtoffers zijn geworden van vrouwen. Soms bewust, soms onbewust. Soms is er opzet in de zaak. Soms is er geen opzet in de zaak. Dan ga ik het daarover hebben dat mannen vaak de dupe worden van wat ze is overkomen binnen een relatie waar er beloftes waren gemaakt dat het leven in lief en leed toch? Ubo prata LOBIE valak suti na makandra tewa manengre wakamitwa umasma da usap taki ine tak grofu na wa umasma winshu na wa manengre you na wa man san trouw you na wa man san no trouw usabi taki no wa mano ma corrigeer grond tapu maar we proberen voorkom bepaalde sani en lek van de ja motegi alasma ik heb een relatie binnen ons huis. De moeder van mijn kinderen. Zo ga ik het roepen. De vrouw met wie ik kinderen heb. Want als je soms gaat zeggen dat het jouw vrouw is, kan je ook voor de mataki kan je ook met gebakken peren komen te staan. Dus nu als man heb ik geleerd om je woorden goed te kiezen als je bepaalde dingen wilt zeggen. Dus je moet je woordenschattingen goed kunnen maken. Dan weet ieder dat ik ook in een leven was. Of ben. Of is. Hoe zou je zeggen met taking? Vele mensen durven niet te praten wat ze is overkomen in een relatie. Dan maakt het niet uit als je een buitenvrouw hebt of een binnenvrouw. En de bedoeling van mijn stichting is om op te komen voor mannen. Het zijn geen mannen met een beperking. Het zijn geen mannen met een geestelijke beperking. Het zijn mannen die slachtoffer zijn geworden van vrouwen binnen een relatie.
En daarom heb ik die besluit genomen. En dit heeft me getriggerd om een stichting te openen. Weten jullie waarom? Omdat ik ook slachtoffer ben geworden van een relatie die ik dacht dat het eigenlijk om koek en ei ging. De mataki, tedi dibri ekoryu ane lafu. En dan moet ik bar de manengre sa op een buitenvrouw. If you op een binnenvrouw, kaba ibigi wa relatie na een buitenvrouw. Dan moet je nog koru jaren. Dat we wrak de vloer tak de sani. Maar een buitenvrouw, ik kon vernietigen aan binnenvrouw. Want buitenvrouw, ik kon voor broko je naar grond. Niet allemaal. Want soms, een binnenvrouw schrijft ik broko je. Maar in de meeste gevallen, te een relatie op begin. Dat je met een buitenvrouw. En weet je wat het mooie is van de buitenvrouwen? Ze proberen de binnenvrouwen altijd te concurreren. En ik heb iets geleerd. Als je een relatie hebt en het gaat niet goed binnenshuis, vertel dat nooit aan je buitenvrouw. De meeste buitenvrouwen zijn als Grieken. Ze komen met mooie verhalen. Ze komen met geschenken. Geloof me, ze zijn niet gekomen om iets moois van jou te maken. Maar ze zijn gekomen om jou plat te vreten. In de meeste gevallen komen ze om jullie als mannen kapot te maken. De goede lieve dames van mij, de douches van mij, niet nagesproken. Ik heb het niet over jullie. Maar ik heb het meer over de vrouwen die doen alsof ze het met je menen als man. En later, als ze hun doel denken dat ze bereikt hebben, dan gooien ze aan een kant. Lilian, je weet ook op de hoogte wat er speelt. En jullie weten dat mijn geheimzinnige adviseurs. Ik heb ze verteld wat mij is overkomen. Ik was 6 jaar in een relatie. Natuurlijk, ik had het gezegd, dat umasma no ek krooi man san skeer. Umasma no ek krooi man san no up next. Umasma no ek krooi man san no ma mekwan san voeding. Wa umasma ne krooi you soso voor a seks. Wa umasma ek krooi you voor luku fa akan broko you lek mang. En dat na a motivatie, dat na a dekati samiteki. Toch? Dat na a dekati samiteki voor oppo a stichting. Dus daarmee bedoya torie junu. Weet je wat ik dagelijks meemaak in mijn werkervaring als objamang? Lek winti begeleider, lek geestelijke begeleider, sa euroko nanga asweri, usap sa etek me meestal. Ik zit vaak genoeg met mannen die getraumatiseerd zijn geworden als het gaat om relaties. Vaak genoeg heb ik mannen hier bij mij die huilend hier bij mij komen. Ik kom mannen tegen die hier zijn, die bij mij komen met hun beklacht. Ze komen hier met een beklacht omdat ze vaak slachtoffer zijn geworden. Ze zijn slachtoffer geworden van relaties. En daarom zie je dat ik bezig ben om zoiets eigenlijk te beginnen. Een stichting voor slachtoffers, mannen die eigenlijk benadeeld zijn geworden door vrouwen. Ik ga geen stichting openen met bepaalde stichtingen. Pim noa mane kom op die man. Als stichting sami oppo, dan kom op die de rechten voor de man. Dan ga ik bepaalde voorbeelden aankaarten. Vaak genoeg als mannen benadeeld zijn geworden door vrouwen, als ze gaan om hun rechten te zoeken, worden ze vaak genoeg uitgelachen. Ik ben slachtoffer geworden, ook ondanks ik mijn vrouw heb. Ondanks ik een relatie heb, ging het ook niet goed binnenshuis. Ik dacht, het gaat niet meer lukken binnenshuis. Ik ga ook iets ergens anders gaan proberen. En dimigo, dan ben ik dat naar rooskleurig. Want amoy sami benshi, amoy sabi benshi, be free na mi ede. Terwijl mi no ben sabi,
Tak na wan graf, mi ben bigi wa relatie. Temi tak wan graf, da unom tek mi kwalijk, na san tek mi. No wan manengre nego over sober tot wan daad, tak ama o draaien dol, tak ama o kier wan vrouw. No wan manengre ne draai dol zomaar, taki amang o go, da ma o kier en strefi, om wan vrouw. No wan manengre ne draai dol zomaar, te wan manengre op o knapu, dat ik wa wapen dat gebruiken tegen wan vrouw. Usapu zei de manengre e doe san dati? Omdat ze meestal als dreigi worden genomen als een man heeft geïnvesteerd in een vrouw. Er zijn vele mannen die opgelicht zijn geworden door vrouwen. Ik ben ook een van ze. Ik had ook een relatie. En de persoon heeft mij altijd gezegd: meneer Flo, of schatje, mijn baby, mijn douche. Je mag met wie je wil, mag je proberen om een relatie aan te gaan. Ik zorg ervoor dat ik jouw vrouw word. Die belofte zijn ook naar mij toegekomen. En het was een relatie van 6 jaren. En te asma weri voor jou. Te wa umasma weri voor jou. Te wa umasma, ze hebben je leeg geklauterd, ze hebben je leeg gelikt. Ik bedoel het niet letterlijk. Ze hebben je bobby's lekker. De man merkie. Telek de merkie you. Dat je vindt dat de doro de niveau. Dat usap sa de doen aan manengre. Dat je potu na wan sei. Dan gaan ze het ergens anders proberen. En als dat gebeurd is als man, als dat een man is overkomen, en je probeert bij de instanties te gaan om hulp te zoeken, dan word je vaak uitgelachen door de justitie. Jouw zaak mag je brengen naar de rechter. Niemand gaat voor jou opkomen als man. Weet je wat ze altijd zeggen aan de mannen? Suma besen you. You abi vrouw, zei die go lul. Ik ben een play money man, ik go buy wagiji mate. Ik ben een play money man, ik go buy osoji mate. Ik sap tak ja abi vrouw, toch ik go bouw ja smatape majari. Ik sap tak ik ben abi vrouw, toch ik go waka waka. Dat die go waka waka. Dat die jube aba relatie lang asma. Dat wat tak san ben go boom. I investeer in asma. Dat you investeer in asma. Dat asma no one moro. Dat is absa you like manengre mus do. Dat im goe. Dat next time you do die asma no mag hat you. Je bent een man. Een man mag niet huilen. Ook al heeft hij verdriet. Stoppen jullie met ouderwets denken in het leven. De meeste mannen die slachtoffer zijn geworden binnen een relatie. Wat vrouwen met ze hebben gedaan. Ook al hebben ze een vrouw binnen huis. Op het moment dat de man slachtoffer is geworden van een relatie waar hij heeft geïnvesteerd, dan weet je wat men vaak genoeg gebruikt tegen de mannen? You na lagi man. Ibai wan sanji wan mate, they hat you. Ibai wagiji mate, they hat you. You buy osoji mate, they hat you. Ibai this jam mate, they hat you. Weet je wat vaak gebeurt in het leven? Als je een vrouw tegenkomt als man, hebben ze meestal niets. Ik kan ook erover praten. Ik had ook een relatie waar ik een vrouw heb ontmoet. Ze had een telefoon met een elastiek. Dan ben ik klaar met praten. En jij als man, lobby nak you. En te lobby free kon na you edelek manengre. Te lobby free kon na you edelek manengre. Dat je verliefd. Dat je kon verliefd dat je kies hoop. Dat hoop zou je kiezen. Dat je saptak je wan behou a umasma dat je lek mang. En u sap van manengre e behou umasma. If a committee in wa osot van you be libi lek. Ama o chari ko in wa libi fika libi vrij. If you no be op telefoon, amang o buy one telephone di you. Omdat na a hoop sa you di amang. If you be waka, you be gwen tek lijn 7. I kom mit amang en ama lop you. If ama ben do tu wau roko, ama wa behou you lek umasma.
Ama ook doe 3 roko voor kan zorgen you, omdat ama loop you. Amang ook tek pai mana bangi, omdat ama loop you. Ama probeer voetballen also die you, omdat ama loop you. Na a hoop sa you die am manengre in a libi. En dat you die am manengre wan bepaalde hoop, dan gaat die man investeren in jou. En vaak genoeg zijn mannen slachtoffers van vrouwen, ze zijn opgelicht geworden. En als de vrouw jou vlieg gezuigt, dan weet je wat de vrouw vaak genoeg doet? Dan staat ze op een ochtend. Dan staat ze op een middag. Dan gaat ze allerlei reden creëren. Ze gaat allerlei, bijvoorbeeld streken opbouwen. Toch? Ze gaat bepaald, ik de goede vrouw niet nagesproken. Ze gaat allerlei streken opbouwen. Om het uit te maken met jou als man. En als het heeft uitgemaakt, omdat die vrouw niet genoeg had aan 1 man, maar ze heeft geprobeerd zogenaamd te doen alsof eigenlijk ze de ware prins, de droomprins heeft ontmoet. Dat de abab droomprins is 3 jaar. Dat want tra droomprins aus Chino. Want if you ben bij Kentucky jeng, ou met wan droomprins sa ochak ou bij McDonald's jeno. Da ano wana Kentucky moro fusranang da wan McDonald's. Dat te a umas marati begin shitaki ey. Want tra heertje ko in milibi. Da isap sa ou do. Da ou begin weker you say. Plotseling yo jere taki. Ik heb je gebeld, je hebt niet meer opgenomen. Dan gaat de vrouw meestal een streek zoeken. Gaat de vrouw meestal een streek zoeken om van jou weg te blijven als man. En zonder een grondige reden meestal word je aan een kant gesmeten als man. En als je de vrouw vaak genoeg gaat vragen, wat is de reden dat je me niet meer wil hebben? Wat zijn de redenen? Want je hebt mannen die heel goed voor vrouwen zorgen. Ik ben een van ze. Als ik een relatie heb met een vrouw, ook al heb ik mijn vrouw thuis. Ik ben loopmeid. En ik ben ook korno man. Ik ben een man van de waarheid. If no de, misschien wa umas ma mi lobe wins me op mijn vrouw. Dat wan kan tak maar wan zonder nou zaak. Nou de realiteit met taki. Dat if me kon denang aan you. You die maar hoop. Dat you ode mi lover. Dat me investeer in you. Ben ik dom? Omdat ik in jou heb geïnvesteerd als man? Ben ik dom? Omdat ik me eigenlijk mijn liefde heb gegeven aan jou. Doordien jij me hebt overmeesterd om jou mijn liefde te geven? Ben ik dom? En het moment dat zaken fout beginnen te lopen. In een relatie. Als zaken fout beginnen te lopen in een relatie. En de vrouw heeft de man op een slimme manier opgelegd. En als jij als man naar de justitie gaat om je beklag te doen, word je meestal uitgelachen. Ik heb iets opgemerkt. De laatste tijden zien we vaak dat zaken gebeuren in Suriname met zelfgevallen. De meeste mannen die er niet mee weten om te gaan, de ma echawa einde kona de libi. De meeste manengre zijn een mang. Go om nanga sandati e go over tot voor kier afro, kier apching. De meeste manengre sa e firi taki, ook al ga ik hulp zoeken. Ik ga niemand hebben om mij te begeleiden. De eerste dat ze smijzen aan de mannen hun hoofd is, zij de mek igo saptakwi abi vrouw. Als dit mij niet was overkomen, zou ik nooit de motivatie hebben. Nooit zou ik die dekade hebben om een stichting te openen. Het is mij ook overkomen als man. Het is mij ook overkomen als man. En weet je wat lastig is? Vaak genoeg, Teresa is met manengre, dat ik hier den schreef. Teresa is met manengre, dat ik doe aan sanobung. En op het moment dat ik doe aan sani, na een schreef,
Da amang o conforal tapa buku. Lek van nu de wan torie e doe de ronde. Taki wan manengre. Bij wagiji wa umasma. Ama go na rechter. Ama lasa torie. Miluku TikTok. De mij lafamang. De ma e lafamang. No amane kom op die amang. De lafamang. Daki ama bij wa wagiji wa vrouw. A vrouw tegen amang ano wana moro. Direct amane spier moro. Direct ama bekino bumoro. Direct amane amane moro. Direct amane ama e tingi. Direct amane disi. Direct ama e dati. Alla soort amai smer takru. Amai smer hebi. Alla de reden dat wa umasma op poti komit wa manengre. Dat die amang e shino. Tak trama e geniet. Ina wagisa ama bai. Dat die amang e kono. Fuchar atori go na lanti. Da isap sa de dunang amang. Dat de atori dat ko na Facebook dat de lafamang. Tak amel puru kajeng. Dat de lafa manengre. Tak am manengre na donga dong. Amel nyamama plat ne kasak. Nee, het moet ophouden. Het moet ophouden. En if you like manengre, no control your kira mate. If you like manengre no control, your broma here osof ding. If you like manengre no control, your dusa you no must do. Your gua berpe, your wiseng, your tayeng. Isap fusede? Omdat no asma ne e come up. Usap ome manengre. Economy te dei oppo. E tegen me dat baas flow. Dat mi vrouw doen aan mi. Baas flow. Dat mi buiten vrouw doen aan mi. Baas flow. Mi bij mi jari. Hindustani man konja na mi. Sa vrouw gwen aan jari papira fudeng. Tek jari papira. Schrijf san tap den ding. Zonder fu ama sabi. Bepaalde umasma eko in de malibi. E trouw nanga de man. Terwijl de sapsade abine bakkeide. Omdat ama ap rijkdom. En teso wa man. Atori kontra wa juridisch zaak. Uka saptaki a manengre dati. Hij gaat geen hulp vinden. En als die mannen geen hulp hebben gevonden. Dan gaan ze over tot doldraaien. En dat doldraaien voor een manengre. Hij gaat over om moeilijke dingen te doen. Omdat die man met het idee gaat lopen. Jongen, if na dat mi doe you, tire na die familie e kosmi. En u sap sana strike sa umasma abi. Te atori ego boom. No one brada ineshi in a voorgrond. Te a relatie ego boom. No one sa ineshi in a voorgrond. Te alibi ego boom. No one omu no one tante. Isap ome umasma ome ma. E hoor mang. Die de umapching, ondanks de saptak de umatchi op een relatie. Usap ome umasma en mek de schuldig, mannen ook. E doe asandati. De sap precies dat de umapching de lobab niks voor vreed. De sap precies dat a umatching a mooi, maar a mooi kala son jolo. De sabi. Dat te a manere a komit wa mang ama eta na Holland. Amange sene moni konja umasma in Sranang. Da asma e lanter flanter na nga tramang. Moji wan tori. Na wa laf tori. Maar het live samo media is niet van 8, is vanaf 18 plus. A bigi brada dat kon dede. Abe jim wan tori. Tak wan bigi mabe de na Holland. Da bigi mabe apwa relatie na wan jonge dame ja. Usap fame taki toch? Ama apwa relatie. Da mang e ceremonie kon ja dame. Ama e ceremonie kon. Amang e tege tak je ben nog jong. Teetap 21 jari. Usa gona bedi. Na so a dame e playlik amag. Amang e investeer. A her familie nyang. Amma saptak e meisje ne ta Holland. Ma e kanga eruwa oso. No ama konas ranang. Ama barikat eerste neti a seks. Die ama godape. Ama shitak jongen. Sorry, ik beledig geen vrouwen, maar dit is voor 18 plus. Die ama godape. Ama shitak jongen. Atlantische Oceaan schreef no tanso. Ama shitak Goslar schreef no langaso. Goslar schreef no diepso. Sanko bleek. Ama investeer in a ching. Ama investeer in a dame.
Dama barika dat temiko na mo commit verse vis die vandaag gevangen is. Nama commit wa ouro graf. Ama commit wa ouro kelder. Voor Christopher Columbus. Ama commit dape. Wat blijkt? Ama barika tak mo tek mi aye luku. Ama si tak young boy rei waji. Sama investeer in a uma piking. Sama bedenk taki a die zeker otro mi vrouw want ama no we ap vrouw. Osi samsa. Ama taki hij is ziek geworden. Hij is ziek geworden. Hij kon het niet verwerken. Dat hem is overkomen. Dan weet je wat ze meestal met die mannen doen? Aan mij puru kajing. Kies mooi. Stoppen jullie met achterlijk denken. Stoppen jullie met achterlijk denken. Stoppen jullie met achterlijk denken. Dat na stichting Samiwa Oppo. Om op te komen voor mannen. Dan ga ik slachtoffers roepen. Politie zijn ook slachtoffers. Douaniers zijn ook slachtoffers. Ja, ministers zijn ook slachtoffers. Javanen zijn ook slachtoffers. Hindoestaanse mannen zijn ook slachtoffers. Creoolse mannen zijn ook slachtoffers. Chinese mannen zijn ook slachtoffers. Mannen zijn slachtoffers. Ano doa ma dong, te wama investeer in een vrouw. Ano doa ma dong, te wama investeer in een vrouw. Na a hoop sa a vrouw e jeng. En te a vrouw die hoop, ama o investeer in you. En te ama investeer in you. Dat you denkt dat you draai wa margo die amang. If ama ede draai dol, ama oko kier you. If ama ede draai dol, ama o do of ama o kire srefi. If ama ede draai dol, mi apwa man be de jasona mitra SD. Over soasan ama etak tu. Ama gwena Holland, ama teke kans gwa Holland brada ye archimi. Ama tekwa kans ga Holland. Omdat ama beriga tak a LOBIE skache jasona sranang. Na umasma e mek manengre e swari. Na umasma e mek manengre e dusan e abdubele ban. Na umasma e mek manengre e gwago busigo struggle. Na umasma manengre e roko de nanga neti e tekas ina libi. Umasma, omdat a umas a manengre loba vrouw. Ama wa investeer in a vrouw. Ama lobe freshes. Ama lobe baby. Ama no one make a baby pina. Ama go nyame ontbering. Dat te ama go nyame ontbering, brada. Dat soms ama ik mopokong. Dat ama esi dat een vrouw. En zo'n bepaalde manengre ik kies umasma. Op heter dat. En zeg wan tramang. Julek manengre. Ama ego langa langa. Ama bij gramazoon. Ama dede. Ama go langa langa na bosho brochi, ama e jompo. If asandat no be meet me, mi no bo sabi sa manengre e firi. If asandis no be meet me in a libi, mi no bo sap fa manengre e firi. En me di pardon, taki tede sandis be gebeur. Dan misre be reageer tak ame puru kajamang. Dan me begi taki, me di misre pardon. Ik wist niet hoe zwaar het was. Het is me ook overkomen in een relatie. Waar ik een relatie heb met een dame van Latour. Ze is vaak genoeg. Ze is vaak genoeg met mevrouw gaan vechten op het werk. Het is me ook overkomen. Waar zaken vaak bij de politie zijn gegaan. Het is me ook overkomen. De persoon werkt daar op Hannaslus. De persoon heeft mij ook in een bepaalde hoek gedrukt. Vandaag aan de dag. Toch? De persoon heeft mij ook gepijnigd. Een relatie van 6 jaren. Maar als je een relatie begint met een vrouw. En ze had relaties, korte relaties. Met mannen. En altijd gaat ze vertellen wat mannen met haar hebben gedaan. En je gaat nu een relatie beginnen met zo iemand. Als ma bij de wang was ma sang bij lobe vrij libi. Als ma bij de was ma sang no bij gwet op mang. Als ma bij de was ma sang no bij wanis do libi. Dat jullie manengre o gonu go investeer in zoals ma. Sa doen nga jullie manengre o doen nga wat trauma toe. En daarom heb ik me aba power voor oppo a stichting. Omdat die ator sa me tegu van manengre na mi e kouramang. Amatak a reep sa roko pe fu a umasma. Ama be wan nake nga wan mokro. Amatak da tabe kira umasma da bo kiren srefi. Mi tegen dat brada no doe. Het is me ook overkomen. Waar ik ook bepaalde plannen had. De politie van Latour, ik mag jullie bedanken.
Jullie hebben correct gehandeld. Ik mag alle politieagenten bedanken. Ze hebben correct gehandeld. Waaronder een huisvader, een inspecteur dat in een latour. Te was aan nego boe tak negatief voor school. Maar te was aan nego boom, mag takken netjes bakken, mag bedanken man. Want ik had ook andere plannen in mijn hoofd, wat mij is overkomen. Maar de agenten hebben tot mij gesproken als een vader. De tak na milek biggie brada. En dat na een motivatie sami takimo oppo a stichting. Slag nak mi. Tide na day, a umas maar het play mooi weer. Tide na day, a umas maar verteer ala e familie van mi takru. Tide na day, maar mi etaki, mik mopona ini en ik ga mijn hart luchten. Zeiden we mo luchten mi ati, omdat mi no wan do dong. Zeiden we mo luchten mi ati, omdat mi no wan jere taki, wat hij vloog gedaan. Zeiden mo luchten mi ati, omdat mi no wani, wakana wa wrok moro tap mi ati. Zeiden mo luchten mi ati, omdat mi no wan chane tak mi no wan mar. Daarom ik me luchten mi ati tide. Mi horen wan pisi, maar mi no be mang. En dan mi wan luchten mi ati, dan mo je wan plekje. Maar a plekje sa mi oji, dat wan taki, na wan les mi leri. En dan me leer manengre ook to taki, u koni, te we go in wan relatie. Al komen de Grieken met geschenken, vertrouw ze niet. De ma en yang voor de chief ding. De ma e de keihard debert na een relatie. Wie de saptak ama abe man? Wie is de saptak ama abe vrouw? De sapsa de gebruik meestal tegen jou. Tere shidak sane go fout. No de nanga ama abe vrouw. Dat na tere shitaki de umap ching. Obigi apwa relatie no na wan tramang. Dat zou doen later, dat obige playlijk de noso e broedu. En daarom ik abrada amelo. Daarom ik abrada amelo, bego tot zo'n daad. En die mi saptak adjers lekwa amelo be wan baram tapu. Ne de skoutu takangami. Dat die de skoutu takangami, dat mi e probeer beheers me. Maar ik zit nog in die trauma. Weet je waarom? Er is niemand die jou steunt als man. Er is niemand die voor jou staat. Geen enkele begeleiding krijg je, want het doet je pijn. Want I believe in love. En doordien mina wasma, sa e brief in lobby. En wasma die hoop, dat zonder voor je doen wat san nange, dat asma tegi ano wani moro. Dat asma tegi tak ines sweetie moro. Dat asma tegi tak je smeri. Dat asma tegi awanisma funyayu. Mojine ma advies. If je op een relatie, je vrouw, no maar vindt punten naar je tapu. Dat ook gebruik die steken je taki, ja omdat je me niet wil beffen. De toa taki, ja umas masa e gweli manengre omdat de wan mek ma ding. Daarna trobi efa ma e pina, ana trobi efa ma na bi nyaf nyang, ana trobi efa mang in awa wachter, ana trobi efa ma na security, wis iben gwenje euro, wis iben gwenje ome dusun dala te de oppo. A umas ma e gweli bi omdat ino wa beffing. If ya wa ye nes chino nya puta. En if je vier nyang, wa maner aba neiging, tak awan nyawa umasma. Maar je buitenvrouw zit tak in ping. Dat if je abi ben een vrouw, je wil graag tegen dat vrouw inzien en nog een buitenvrouw. Omdat je vrouw inzien meestal no bar sanji you. Meestal buitenvrouw. If you like manengre met een fout, dan go poti eden naar buitenvrouw minder futu. Ik kan saptak ala de umasma, ala de vrienden of saptak je nyan punta. Ala e familie saptak je nyan punta. Laten we eerlijk zijn. Je bent een vrouw. En if een vrouw heeft een mang in osso. Ik kan saptak een mang nog tegis maar door dat mijn vrouw heeft me. If een mang een vrouw is binnen huis. Een vrouw nog tegis maar taki. Ik word ook door mijn man. Maar zie je die buitenvrouwen. Ze gaan altijd, als er iets fout is, gaan ze het buiten rond vertellen. Dat ik play echt maar dat een jaar puni. Je begrijpt? En if we umasma je op een relatie naar umasma, en we maken uit naar jullie manengre, omdat in een jaar puni. Mekago met manja me puni. En daarom ik je dat bepaalde siki, ik bepaalde umasma. Deze tak de bigeki schemels na de mindri futu. Deze tak bepaalde. Maar ja, ik kan doen say wani jiwa umasma. Ik kan doen een soort boeju wani. Mina masa doen een biggie boom. Last jiwa umasma. Dat u kan tak so wani. Maar
kananga nu. Mi apo relatie bij umas ma mindri voet en pori. Nanga kaulo. En pori. Dat ook tak dat mi vloe tak selek uma weet je nou kasak. Het is de realiteit. Dat je investeert in wat umasma. Deze heb zei dat umasma tegi. Ik had je niet gevraagd. Ik had je niet gevraagd om me te helpen. Ik had je niet gevraagd om me te helpen. Umasma. Pe manengre ego. Nanga laars. Umasma ego nanga sofutu. Ik ga mijn hart luchten. Omdat hij me wat doet do sani. Ik ga mijn hart luchten. Omdat mi want tande wan voorbeeldfiguur die libisma. Maar te was aan een hatjulek manengre in takke uit. En if umasma e blokkeer you. Die telefoon sa you bij die eng. Dat e blokkeer you zonder wat reden. I begrijp? Wa umasma sa no bij op next in a libi. Dat te you no luchten you ati uitlek manengre. Yo kiring. Te you lek manengre no luchten you ati uit. Yo doe sansa inom doe. En dat maakt me kiezen dekati voor investeren in een stichting. En bij deze roep ik zoveel positieve mensen die achter mij staan om me te steunen in mijn stichting. Ze moeten me 100% komen steunen. Die ervaring die ze hebben. Maatschappelijk werksters, iedereen, politieagenten, sap apis dat die toch ook steun me naar mijn stichting. Ik wil opkomen voor mannen. Omdat dit mij ook is overkomen. Ja, de persoon had niks. En dat ik tak salek uma weje. Tiren had die als me op vervoer. Tiren had die als me op vervoer. Solis wat umas mij meke uit naar jullie manengre. Omdat dat vrouwen duurste parfum is mannen geld. Dat te ushiwa umas ma so lazy. Dat we denken dat nou mooi voor umas ma. Om mek adetaki outdoor a paradijs fugado. Never nooit. Mooi na lekwa grafsteen. En jullie manengre. Te you no mamoro na wasani in takke me kondreyere. Dat te you tak atori me kondreyere. Dat je kies telefoontjes dat gaan ze je begeleiden. Begrijp je? En vaak genoeg investeren mannen in vrouwen. En je mag je spullen niet terugnemen. Want dan ga je horen dat je nou wat dagu. Dat je horen dat je nou wat beest. Dat je horen dat je ben nayasma. Ja, die ben nay. Je ben ijs. Begrijp je? En jullie mannen te asana take you. Toch? Te jullie mannen asana take you. No one man knap die you. Je krijgt geen begeleiding. Niemand ondersteunt jou. Mannen zijn vaak genoeg slaap. Ik heb het niet over de positieve dames. Ik heb het niet over die goede dames met hun hart op de juiste plaats. Ik heb het niet over hun. Maar ik heb het over die vrouwen die mannen als een optie zien. Ik heb het over de vrouwen die mannen als pinautomaten zien. Ik heb het over de vrouwen die mannen als een geldautomaat zien. Om te denken dat in tijd van nood heb ik die man nodig. En als ik mijn doel heb bereikt. Dat is die man een hond. Dat is die man een dagu. Dat is die man dit. Weet je hoeveel mensen ik dagelijks heb? Trouwens, ik tijd met flow. Mi wa gua berpe, mi wa kirasma. Flow trouwens, ik tijd met mo gua haiti jasma. Me ken mindri futu pori. Alla de saan dat die met manengre. Te manengre no ma fen jeppie. Te manengre no ma fen de juiste begeleiding. Dat die ma ego over dat wan goedaka. Dat is eigenlijk no boom. Maar niks gebeurt zomaar. Niks gebeurt zomaar. Niks gebeurt zomaar. Mannen zijn ook laag. Dat is werkelijk zo, schatje. Dat is werkelijk zo. Mannen zijn ook laag. Daarom heb ik gezegd, ik heb het niet over de mensen met hun lage mentaliteiten. Je moet goed luisteren wat ik zeg. Je moet niet luisteren met je oren. Dan waar is je verstand? Ik heb gezegd, de goeie niet nagesproken. Mensen zijn laag. Niet mannen zijn laag. Niet vrouwen zijn laag. Mensen zijn laag. Als jullie deskundigen spelen voor mij, omdat jullie geschoold zijn dan mij, toch ben ik slimmer dan jullie. Ik heb gezegd, mensen waaronder mannen slachtoffers zijn geworden, er zijn ook vrouwen die slachtoffers zijn van mannen. Begrijp je? Maar ik heb het over dat als een vrouw iets gedaan heeft met een man, krijgt die man geen begeleiding. Als een vrouw iets gedaan heeft met een man, kan die man nergens gaan om zijn beklag te doen. Daarover gaat mijn programma. Het is geen competitie dat man en vrouw hebben. Nee. Vaak genoeg, dat is mijn werk die ik hier doe. Het is mijn werk wat ik doe. En als een vrouw jouw relatie wil kapot maken, ze gaat met je vrouw komen vechten.
En als al was die vrouw niet gewend te p***en, ze gaat jou p***en dat je vrouw moet laten. Dat zijn vrouwen. Ze gaan komen om je relatie, om je gezicht kapot te maken. Mannen doen dat ook. Ama saptaki, ano make next for you. Ama oko lowi fi kalibi masra. Terwijl ama no man doen next to you. Ama ik kom ik misbruik voor you. Mannen hebben dat ook. Maar deze man is niet zo. Niemand komt bij mij baden dat moet proberen voor brokken was mijn relatie. Ik ga het niet doen. Wamang no chare vrouw kon je dan moet zoeken aan vrouw. Mino doing. Omdat mi saptaki is aan het pijnlijk. Het is pijnlijk in het leven. Voor brokken was mijn relatie. Wa manengre mag zoeken umas masano ap masra. Je manengre mag zoeken alla umasma. Na jullie umasma e bepaal of je gonanga of niet. Als dit mij niet was overkomen, goudje. Je weet het. De meeste mensen die mijn live volgen weten het. De meeste mensen die mijn live volgen weten het. Waarover ik praat. En als een buitenvrouw jouw vrouw steeds uitscheldt. Hoe lelijk je vrouw is. Als een buitenvrouw jouw vrouw steeds uitscheldt hoe lelijk je vrouw is. Opdat ze doet dat ze een beetje licht van kleur is. Dan haalt ze je vrouw neer. Dat je vrouw ongeschoold is. En als een buitenvrouw jou zo ver probeert te brengen om je vrouw binnenshuis te slaan om haar. Het is de misleiding. Als een buitenvrouw jou zo ver kan pakken dat je eigen vrouw niet in je eigen auto mag vervoeren omdat je van haar houdt. Dat zegt ze, als je met je buiten, als je met je binnenvrouw ziet op straat. Ga je zien dat ik hem met je uitmaak. Je gaat naar de luisteren omdat je van haar houdt. Je brengt je binnenvrouw nergens. Je verwent de meeste mannen, laten we eerlijk zijn. Jullie verwennen jullie binnenvrouwen niet zo zoals jullie buitenvrouwen verwennen. Jok ik of niet, mensen? Ik heb het ook gedaan. Ik heb het ook gedaan. Wat je niet aan je binnenvrouw hebt gegeven, geef je meestal aan je buitenvrouw. Omdat je van haar houdt. Toch? Omdat je van haar houdt. Daarom doe je dat. En daarom heb ik die dikheid niet gekregen om mijn gaal uit te spugen. Ik ben ook fout geweest als man binnen een relatie. Je bent ook fout. Maar dan weet ze hoe de vrouw jou gaat bestempelen. En dan lopen ze zonder een hart. Dan lopen ze alsof ze nooit iets negatiefs hebben gedaan. Je komt een vrouw tegen. Ze heeft niet eens een bed. Je komt een vrouw tegen. Ze heeft niet eens een telefoon. Je komt een vrouw tegen, ze heeft nooit lange relaties gehad in haar leven. De langste relatie is misschien 3 jaar. Je komt een vrouw tegen, ze heeft niks in het leven. Jij als man, je gaat proberen om iets moois van haar te maken. En vaak genoeg als jullie mannen proberen, toch? Toch uit je fouten leer je. Ja toch, dat is waar. Daarom zeg ik mijn volgers, ze staan positief achter mij. Ik spuw mijn gaal uit als man, omdat ik niet de enige slachtoffer ben. Je hebt vrouwen die weten dat abere aan of aan mang. Maar omdat ama ab money, dat hij leed naar man en bere. Dat ta geboren, ta baby geboren, dat is die baby just wongs of tapa uku. Maar you na blakka man. You na Japanese, you vrouw na Japanese. Maar te je vrouw gaat go bevallen, a baby ejers, boren stapa uku, pa boru, pa doru. You na kuli boy, a vrouw na kuli vrouw. Te a baby geboren, a baby wiri tranga. Dat jullie manengre no mag tak next. Umas ma lobasa na ti epot ejima pus pusi. Umas ma ejima pus pusi na wat torie zei sa. Vrouwen spelen met hun leven. Ik ben niet gekomen om de wereld te corrigeren. Maar ik probeer toch met adviezen naar buiten te komen. Niet alle vrouwen zijn zo. Maar je hebt vrouwen die geen principe hebben. En als een vrouw jou zegt dat ze je niet meer wil, dan kan je weten dat Tejuan na kwantiki ala soort sanio fini. En tegenwoordig is het makkelijk om mannen op te sluiten in Suriname. En de politieagenten, ik ga weer tot jullie praten, jullie zijn mijn beste kameraden. Als jouw vrouw je nu wil opsluiten, ook al bent u inspecteur van politie.
Ze kan gewoon gaan en een leugen creëren naar jou toe. Je wapen wordt gelijk van je afgepakt. Je functie die je hebt als wetsdienaar. Je wordt gelijk uit je functie ontheven om een vrouw. Zo sterk die vrouwen zijn. Zo gemeen die vrouwen kunnen zijn. En daarom zeg ik, je hebt nog een paar kleine jongens, agenten. Voor tennis je wa umas mako doen aangifte die wa mang. Deze heb na eerste stand de scootboy dat hij doet. Lucasma jongen, mo ver van mijn festival kan nakasma. Dan mo nakasma. Mine yoku toch? As koutu, as saptaki, a kan beschermen jullie manengre. Tak werkelijk, you asma. As koutu sabitaki, jullie manengre. Ino asma, ino wakirasma. Maar alina mashitak, na was pauro kokonja. Jongen, dan moet je denken dat jongen, if mi kan bige sroto you, dan mi kan nakeng. Mine yoku toch? Hoe zou mijn school en naima vrouw? Hoe zou mijn school en naima vrouw? En meestal tegen umasma. En vier desre bereik. Door de ex-vriend. Dat de bigi wa relatie lang als school toe. Of no massa etja wapen. Weet je waarom wat ze eigenlijk aan het doen zijn? Dat de pria lobby no ja man dat die. Dat de pria lobby ja school of een wapenbroeder dat die. Dat een wapenbroeder op pleit dat aya vindt vrouw. Sa adu nanga you. Sa adu nanga mi dat ook doen nanga you ook toe. Sa umasma doen nanga mi. En maak misbruik voor jou omdat je een wetsdienaar. Voor je kan bescherming. En hoe sap tak de parat en de vroeg toch. Takel committee na wat tramang. O zoet je mars. Wat ijama hoop toe. Lek van ibe die aborgo hoop. So igo ja school to hoop toe. Dat die igo ja school to hoop. En eba wapen. San de dek gedek. O zoet je mars. Mi ben dena atoso wa yarting. Want damo ben dape wan school to ben sutama ine af dama ine fa. A torie voor Gino Keizer. Na kasaba olo. Pe ama be suten vrouw. Ama be de mi mananga sami be waka. Boem voor de gevallen dat die economie. Maar niemand komt op voor mannen. En ik vind het wel jammer dat mannen die mannen moeten beschermen. Voor wat vrouwen doen. Kom met manengre. A eerste zin zei ik in de ma ede. Mo pote mo tapen jama fun kanaya meid. Usap ome manengre sroto. Skouten na ide ma vrouw. Usap ome manengre. Dena strafu. Alleen tak amaka go bezoek. Amaka kies een bepaalde bezoek. As skouten na jama meid. Me yoku of niet. Mi ben daar strafu toe toch. Misre ben de gangster toch. Mi ben strafu toe toch. Na san samishi toch. Mina man da best roto na Keizerstraat. Skoot is to skot tapi vrouw. En jullie manengre. If jullie vrouw even zwakkie. As skoot e gebruik you. Omdat ama berika tak jong zei dat ik sa imali mas roto. Ja ba banku van odu. Mo lekker you. Maar skoot schreef sa was roto you. Abe vrouw also. En vaak genoeg ga je horen. Ja, waarom ben je uit gaan lopen? Ben ik de enige die uitloopt van mijn vrouw? Ben ik de enige man die jullie gehoord hebben dat op een buitenrelatie? Ben ik de enige man in de wereld? Nee. Waarom mag ik geen buitenrelatie hebben? Waarom mag ik het niet? Nou een vrouw no daar grond tapu. Nou een no daar grond tapu. Daarom heb ik me bij torie voor awaf de dames zijn kon op Facebook. Ataki ap tumasra. Die adama takasan mi knap 100% neem baka. Atak anolibe masra, omdat hij niet ontberen nanging. Toch? Ataki ma apwa ma wel voor lekkering. En een familie sabi. En mijn buitenrelatie die ik had mijn familie was ook op de hoogte. Weten jullie dat? Mensen die mij vaak genoeg over straat zagen. Zagen jullie met de persoon. Vandaag aan de dag word ik getypeerd als een monster. Als ik mijn gaal niet heb uitgespuugd, zou ik overgaan van wat ik niet moet doen als man. En wat ze met mij gedaan heeft, had ze ook met de andere man doen. Mooi ano Allah. Mi leer wan sani. En dat na een power voor een stichting. Sami obi. Sami oppo no de. Na stichting al mi de bezig oppo. Mi wa kom op die manengre. Vooral binnen een relatie.
Kom op die manengre. Omdat de meeste manengre naar slachtoffer. Want als dat jouw broer was overkomen, zouden jullie anders praten. Als dat jouw zwager was overkomen, zouden jullie anders praten. Als je broer, je vader slachtoffer is geworden van een vrouw, gaan jullie anders praten. Maar te ano de no mofodoro, weet ik trafasi. Usitak manengre ek kiel umasma, omdat toevallig de man dat nog geen jepi. Omdat toevallig de man wakananga awrok dat in de ati. Maar je hebt trauma uit taking voor spugen. Voor puur atori dati. Je begrijpt? Amang otakatori voor luchten en ati. Amang otakatori omdat amano wan go over tot wan datak aman tronkiermang. Ama o luchten ati. En te was ma wan luchten en ati die asma een ruimte voor luchten en ati. Die wan manengre een ruimte, die wan umasma een ruimte voor luchten en ati. Omdat te je nog maar luchten je ati. Je krijgt de juiste begeleidingen niet. Ga je doen wat je niet mag doen. Ik ben ook geweest. Ik ben nog niet eruit. Maar, ik zeg het altijd. Te je komt met wat umasma. En met moeite. Voor broken je relatie binnen ons huis. Te je met wat umasma. Zal je op respectje je vrouw. Zal je op naar osso. Te je met wat umasma. Zal met moeite go vet naar je vrouw. Naar strati. Te je den wa umasma. Zal een rego naar roko. Wins je vrouw den naar bere. Ago suku vet naar umasma dati. Ago suku vet naar je vrouw. Dat if de familie no sabi, lanti no sabi, dat mek lanti sab de san dat ook toe. I kan sab taki asma dat no lop you. If you op een relatie na wa umasma, ei koti schenje je vrouw. Ei pot karikatuur tak je vrouw leeg. Ei verteert tak je vrouw blakka. Ei verteert tak je vrouw ongeschoold. Maar na you lek manengre go lul. Te you no boy go lul. Lek manengre anobo fen kan skos je vrouw na osso. I begrijpt? If you vind wat umasma en taxeert negatief abra je vrouw, naar je ching, dat je kinderen leven zijn, is wat mij is overkomen. En ik ben erin getrapt. Vandaag aan de dag loopt de persoon netjes rond. Alsof de persoon, alsof mensen denken dat ik een relatie heb met de engel Gabriel. Het is niet waar. En daarom met mitaki a bigging. If asandis no be mit milek manengre. Nooit meer kon nadenken voor oppo een stichting. Een stichting sami oppo. En of make money. Naf suku mang nanga ervaring voor kan begeleid manengre. Voor kom bepaalde sani in grond tapu. Mi oppo een stichting omdat die mino wani met manengre go tata dat voor kier umasma. Mino wani. Daarom heb ik me oppo een stichting. Je hebt mannen die dagelijks huilen. Dat zijn het politieagenten. Die klachten met klachten naar mij toe komen. Douaniers. Zelf directeuren van bedrijven. Wat is overkomen. Binnen ons huis. Wat vrouwen met ze hebben gedaan. Als dit mij niet was overkomen. Zou ik niet weten. Als mensen erover zouden praten. Zou ik een loopje nemen met hun. Met hun beklacht. Zoals men dat gedaan heeft. Daarom wil ik de politieagenten bedanken. Ik wil ze bijna bij namen noemen. Ik weet niet als ik dat mag doen. Want als die persoon, als de politieagent iets negatief had gedaan, zou zijn naam positief komen, negatief komen in de ether, toch? Wel, als ze een positief ding hebben verricht en ze hebben achter jou gestaan als man. Dat meneer Flo, we zijn agenten, dat heeft ons ook overkomen, maar op je idee. De waarden zijn je bij die asma. Asma no abung. Tirena dei. Libeng, grondtapu olering. Dat is dat toch manengre desa ik kom op. Maar wie komt op voor mannen? Wie komt op voor mannen? Misschien heb ik een ander geluk. Maar je hebt andere mannen. Sang, no man begeleiden man. No man tak sweetie na de man. Amai go lange makira vrouw makira is refi. Vrouwen doen dat ook. Die teleur zijn gesteld door mannen. Begrijp je? Dus ik moet het zeggen wat de motivatie is naar een aanmoediging voor op een stichting. Dus met charisma, ze hebben verstaan me, ze hebben een beetje geschoold aan me, hoe kan join een stichting voor me. Hoe kan joining. Als mannen begeleiding nodig hebben, nemen jullie hun beklacht serieus. Ik ben slachtoffer ervan geweest. Je koopt, je investeert in een vrouw. En als ze genoeg van je heeft, ook al hadden jullie de beste seks,
Ook al hadden jullie het lekkerste leven. Ook al gaf je er euro's en dollars. Ook al had de persoon niks. Je doet alles wat je voor de persoon kan doen. Vandaag of morgen. Te je shitak afro dede. Amakira afro coin krant. Is dat zo het meestal? Zo mooi meid. Amen. Amakira meid. Amen. Amakira sma. Amanawa dagu. Amanawa beest. Amanawa kolo dagu. Abem demissa. Uboshi. Sa u sabe du in dugruno sabi? Sa u sabe du nanga mang? Sa u sabe du nanga swagri uno be sabi? Ala dem ching. Sa u sa. Die u swagri na buurman. Uno be sabi? Maar te amango over tot een bepaalde daad. Vooral even nou een mooi meid. Vooral even umas ma een goed uitziende vrouw. Vooral even umas ma een brandje. Vooral even umas ma wiri grati leka wansambe abi. A eerste zand sa de ma otaki. Tak lukuno, inoshi, amakira meid. No, niks gebeurt zomaar. Er zijn dingen, zou ik horen naar je atilek manengre. En te je nog vindt aan juiste jeppie, je doet san sa je nog mag doen. Toch? Mino tak san fuksma kosmi. Maar met tegen de smataki, die begeleiding heb ik nooit gekregen. Ondanks ik een relatie heb. Ik ben niet de enige persoon, zat maar buiten relatie. Ik heb mijn vrouw gepeinigd. Om één persoon. Je hebt geïnvesteerd. De persoon zegt bij u, aan jou, het gaat goed gaan, het is tussen jou en ik. Je investeert weer in de persoon. Alle leest je aan smaki strobi, je bij goed sanjing. Want asaptaki ati swaki, asaptaki geefs. Dat wat taki, asma leg je op. Toch? Toch? Dankjewel, ze ontmoet er zelf wel. Daarom heb ik me op de verstandige luisteraars voor mij, naar de kijkers. Als je ruzie hebt met de persoon en de persoon weet dat je van haar houdt, weet je wat de persoon gaat zeggen? Het komt goed, misschien moet je een vriendschapring van me kopen. Dan ga je het kopen omdat je het geld hebt. En morgen maakt de persoon weer ruzie met je en zegt de persoon is een narcist. Een narcistische gedrag dat bepaalde vrouwen vertonen aan mannen. En vaak genoeg als dat jouw broer overkomt in een taxo. Dat ben ik je pa in een taxo. If je papa relatie naar een buitenvrouw, dan zeg ik, umas mij doen aan een pa, unobo vinden leuk. If je dat je brada op een relatie naar een vrouw, dat vrouw niet doet dat naar je brada, unobo vinden leuk. U begrijpt toch? Ana trobi soort boeien doen umasma. Min elkaar umasma dagu. Maar mi otegenen tak dem let op de gedrag. Manengre, te we investeren. Vooral naar goed busi. Wins we gwa hola twee teku kans. Uno investeer zomaar in wa umasma. Au die hoop. Au wakaji na wa tramang. En de mannen zeggen wakanga denk dat de naima vrouw. Hoe denkt dat we met elkaar belachelijk no? Hoe denkt dat toen denk we naima vrouw dat we promote bana na de zaad. We bigi toli dat skeer no ka. We bugru zonder money. We naima vrouw dat na bi nyaf nyang. We naima vrouw dat wa wachter. We naima vrouw dat na next. Hoe denk ik bigi toli e ho relatie? Hoe denk ik bugru e ho relatie? Hoe denk na nya punta e ho relatie? Nee, relatie e hori door verstandhouding, een goede communicatie. Een goede communicatie. Zorg voor uma, por uma, zorging, brenging, sitekong. Als je nog maar gaat investeren in wa uma, maar het hangt er vanaf van een relatie ego stuk. En als je probeert voor mij contact naar een asma, voor in vrede naar een asma no wa kon naar je in vrede, dat is op sa doe, dat je contact pa boeken, dat je luchten je ati. Toch? En ik ga een gesprek naar buiten brengen van een relatie. Als je ziet dat het leven niet meer ging, wil je die relatie uitmaken. Weet je wat de persoon met mij deed? De persoon zegt, je moet durven om een andere relatie te beginnen. Alle relaties wat je wil aangaan, om je hoofd, iemand een bepaalde rust, omdat kan je solliciteren dat also je span. Als mij go vet naar alle de umas madati. Als mij go vet naar alle de umas madati. Dat die of tamaratas mano one moro, des als mij doe, dat is mij tegen gewoon aan wani. Dat is bellen, dat is mij longa school toe die. Dat je ko in een bepaalde kwart dag ligt. En if de school toe nog op verstand, dat alle bedingen als maar go doe die, dan word je aangehouden als man. Alle bedingen, als maar vier itakangeng, ibeding, ogwa school toe die. Brada owa ko fet jassa, neef owa ko fet jassa, maar a libi sambe libi.
Binnen een geheim. Zou we hebben in een relatie. Wist niemand. En daarom zeg ik. Godobroko, Siri Panya. Ik sta achter de mannen die slachtoffer zijn geworden van vrouwen. De vrouwen, ik ga ook tot jullie praten. Uno doe asanati. Asanat kan ja dede, manengre, nanga siki in Libie. Ja? En neem voor een stichting mino, me ken bekend eten. Maar ik was ook slachtoffer. En het doet me pijn. Ja? Het doet me pijn. Dat no hoor me tegen voor me loop umas mamoro. Lauw wel lauw. Dat zijn jullie mooi. Dat zijn jullie lekker. Nee hoor. Je mag van vrouwen houden. Sorry. Mi loop mee. En mi mag loop de. Mi opas rebe loop mee. Kana mi ope baram tapu. Mi mag. En mi ne lip takru na umas. Maar ik ga het nooit doen. Want mi no wan wama lip so na missa. Mi na wamang if mi verwen wan vrouw me verwenning. Maar if wa umas mag wel libi omdat ino wan me punta. Mi ka go dok. Ja? Mi ka go dok. Er zijn schimmels daar. Jullie als mannen. De manengre zijn umasma. Ulukusa we nyang. Ugo lukusa we nyang. Mino dilo waba advies ugo nya puni. Want if wa umas mag wel libi on puni. If the man sang go nya ma puni da pedo she so take that day back. Doka tak tak flow wa uma weje da sang. Mina wa uma weje mam nul. Mina wa uma weje mam ne takis masani. Mina puur en na puur libi mi e gatunu. Mensen u kon join a stichting. Ik sta 100% achter mannen. Natuurlijk heb ik ook vrouwen nodig in mijn stichting om me te komen joinen. Ik groet tot de volgende keer. Doei! Suma wa kosmi kan kosmi. Suma na wa kosmi ne zaak. Maar ik ben ook slachtoffer geworden van een bepaalde GT daar op Latour. Die dacht dat ze mij tot de grond zo kapot maken. En vandaag ben ik vijandig geworden met haar families. Laat de wereld het weten. Wat ze met mij gedaan heeft, gaat ze ook met de andere man doen. Dat na Egwenti. Mi barodi, te wantra di baka. Punt.